1971 zagen 35.000 mensen naar deze actie van Jan Bols. Hij zei, maar ik kruis heel dicht bij die langs. Dat die er inderdaad ik een paar keer, dat ik hard van een beetje op zitten moest. Maar het weer verschrikkelijk meer waar. Het draaide en het waaide. Hij zei, ik kreeg wel wat onder de wind terug. Nou, dat klopt precies. Hij bleef onder de wind zitten. En tot misschien blauwe links van me in, dat hij snapte de boetebaan nog een keer. Ja, toen naderhand, op dat moment, ze bord net... Ja, ik heb nog een Wout Egers toen de stad destijds. Dan zei hij van, Jan, gaat het verkeerd? En zei nog, ja, dat is het correct, Jan, want... Het was natuurlijk al een pijnlijke situatie, want alleen Van de trainer, die had mij toen al een verwijt maken dat ik Jan beter of goed aan Jan moest. Nou, ik zei, man, ik doe niks hoors. Het was mijn eigen schuld. De wisselwachter gaf het dan maar duidelijk aan achteraf. Maar ja, ik was fout. Ik was hier in de ijshockeyhal, aan de nek daar weer. En toen weer een beetje zei, maar was je nou wel even bloeien, Jan, want ze gingen de zaak weer omdraaien. Ik denk, oh jee, toen dacht ik, oh jee. Maar ja, voor mijn eigen gevoel weer het wel goed, maar ja... Dat weet je wel, dat kan wel eens oors beteren. Maar ja, het weer dus net zo. Maar dan ben ik inderdaad ben ik nog een tijdje in de hal blijven.